Het kan zijn dat je onderweg een lekke band krijgt. In deze video leggen we stap voor stap uit hoe je thuis gewoon je bandje zelf kan plakken. We beginnen dus met het verwijderen van het ventiel en de ringetjes om het ventiel. Daarna kunnen we de bandenlichters uit onze bandenplak zetten tussen de buitenband en de velg steken en wippen we de buitenband van de velg af. Doe dit op een paar plekken in de buitenband tot de band niet meer terug wil springen. Voordat je de binnenband er helemaal uittrekt, haal je het ventiel uit het ventielgat en dan kun je zo de binnenband loshalen. Met een emmer met water kunnen we het lek vinden. Als er duidelijk bubbeltjes ontstaan in het water, weten we dat dat de plek is waar lucht ontsnapt. We beginnen bij het ventiel en werken zo beetje bij beetje de hele binnenband rond. En daar hebben we hem gevonden. Teken met een pen een rondje om het lek, zodat we het zo meteen weer makkelijk terug kunnen vinden. Om met twee handen te kunnen werken, kunnen we de band even vastknopen om de velg. Het schuren van een binnenband is heel belangrijk, omdat een band van zichzelf een soort toplaagje heeft. En als je die dan niet een beetje glad krijgt, dan kun je hem plakken, maar dan laat hij heel snel weer los. Dan pak je wat solutie, zoiets ongeveer op. En spreid dan met je vinger de solutie over de band heen. Wel wrijven, niet deppen, want dan plakt onze plakker zo meteen niet meer. Pas als de solutie goed ingedroogd is, kunnen we een plakker op ons lek plakken en wrijven met een nagel de plakker warmen, zodat hij beter hecht. We trekken nog een beetje aan de band om zeker te zijn dat de plakker niet zomaar loslaat. Tijd voor de controle. Ik ga hem nu best wel gewoon goed hard oppompen om daarna te controleren of mijn plakker goed is gehecht. Dus. En dan zie je dus dat er nergens meer bubbeltjes uitkomen. Dus dan weet je dat hij goed is geplakt. We checken nu de buitenband op scherpe delen die door de band steken, want dat lek dat was er ook niet voor niets. Nou, dat lijkt me duidelijk. Check trouwens altijd de rest van de band ook, want er kan meer troep in je band zitten. We stoppen het ventiel weer terug en draaien de ringetjes vast en pompen weer lucht in de band. Niet te veel dit keer, het is enkel zodat we zorgen dat de band niet dubbel in de velg ligt. Nee, dan gaan we de binnenband in de buitenband leggen. Gewoon met je handen zo erin. Moet wel een beetje soepel leggen, want anders dan ligt hij zo meteen dubbel. En vervolgens duwen we voorzichtig de buitenband weer terug over de velg. En dan beginnen we bij het ventiel en dan doen we steeds een klein stukje verder. Als het laatste stukje erg zwaar gaat, probeer dan de band iets ruimte te geven door rondom de band nog een keertje extra aan te drukken. Maar doe het altijd met je handen en nooit met een bandenlichter. En dan kom je hier en dan gaat dat laatste stukje zo heel makkelijk eigenlijk. En dat is belangrijk om je ventiel goed terug te drukken. We moeten niet vergeten de band weer op te pompen, want anders fietst het erg zwaar. Wat hebben we nou gedaan, Renske? We hebben nu geleerd hoe je thuis makkelijk een bandje kan plakken.